Dierke? Hola, ¿das cerveza a las mujeres? No, aquí no lo hacemos. Is dit nou? ¿Qué? Ja. Ja, en al die opstandige boeren, burgers en geuzen, joetendij kist je afvreden, als de terroristen of vrijheidsstrijders zijn. Het zijn in elk geval opstandelingen. En die groep die verzamelde zich jeder op het Amelon en kwamen per boot aan in Dokkum. Maar daar bleef het net bij. Het is ook maar goed dat de geuzen terug gaan binnen om de Spanjaarden te verjagen en Dokkum terug te veroveren. Helemaal mooi niet eens. De geuzen hebben de stad haast in handen en de laatste Spanjaarden zitten in de abdij. Gauw erheen, zal we zien hoe het op de markt gaat? Ja. We stonen ook benieuwd hoe dit verhaal verder gaat. Volg ons dan op de socials.